Thema's als de Europese Unie, de krimp en dwarsemens komen goed voorbij op de Interfrieskedij. Friesen uit het Duitse Eerst-Friesland, uit West-Friesland en Greensland-Friesland binnen onwezig op deze Friese dij. Die vindt plak in en om het West-Frieske Sint Pancras. Daar we de Eerst-Frieske ikebjemmen planten. Friesen uit alle gebieden met elkaar verbinden. Dat is het doel van de vereniging Jong Frieske Mierskip in oparbeidje met het West-Fries Genootschap. We zouden in de eerste plaats eens uitwisselen willen wat we dienen hadden, de historie ontdekken. Wat hebben we meer skippelijk? En daar hebben we op inzoomd. We hebben beide de drang naar, alle Friesen hebben de drang naar vrijheid hongen. En dat is bijna al jaar ontnomen. En daar zit natuurlijk een heel nieuwsgierig pateer achter. Dat gaat over hoe kan dat dan? Wat is het baard? En wat zoen we dan, of we nou vooruit zoeken, wat zoen we dan? Het dwaankinderen toch als Friesen. Er werd ik stilstaan bij de vergettenslag om Vronen, zat Sint Pancras in 1290 jitten. In die slag maken de Hollanders een eind aan de onafhankelijkheid van de West-Friezen. Er is een monument ontpleten ten nijteens onder slag, dat 3400 Friezen vreed aan haar een eind kwamen.